Schedels verzameld. Maakt je dat nog geen doodgraver? Hallo. Goedendag. Goedendag. Fiets maar binnen gezet? Ja. Lekker buurtje hier zeker. Ik kom hier niet graag in dit buurtje. Maar jullie hebben er geen last van. Van wat? Nou, van de buurtbewoners hier. Nee, maar ja, in het begin ook. Zij was heks. En ik ben tovenaar. bij die kleine kindjes. Die denken dat ik een tovenaar ben door al die schedels en zo. En van die rotte koppen die ik allemaal in de kamer heb staan. En ja, we hebben ook zo'n baby met. Mijn mes is romp en dan zo bloed eraan, gewoon allemaal van die, ja, van die... Een baby? Ja, een babypop, hè. En aan zo'n ketting, En die kindjes hadden we een keer gezien en... ja. Dus een babypop? Ja, gewoon een babypop en een ketting. Ja. Met een aardappelschilmesje in zijn romp. En ja, dan met blood red verf. Ja, bloed geschilderd en zo. Wat is dan de lol daarvan? Ja, de ene spaart suikerzakjes. Ja, maar... En de andere sigarenbandjes en de andere, ja, doodskoppen of allemaal dingen met de dood, zeg maar. Maar waarom een baby? Hoe hou je niet van baby's? Ik gewoon voor de grap gewoon. Ja, ja, waarom niet specifiek een baby? Ik bedoel, als ik daar een oma neer moet hangen of zo, ja, die zijn veel groter, hè, een baby. Baby, dat is gewoon een pop. Ja, dat ze dan denken dat jullie iets aan hekserij doen ofzo. Ja, die kleine kindjes, zij is een heks, ja, met dan donkere ogen en zo, weet je wel. En... Maar jullie hebben daar in het echt niks mee? Met ja. Ja, ook wel, maar... Oh, ja? Ja, interesse wel in het occulte en zo. En... Maar waarom dan toch? Heb je vroeger, werd je vaak in de kast opgesloten zo? Nee, ik heb die gekke jeugd gehad. Maar ik weet wel, toen ik heel klein was, toen ging ik altijd al wel naar schedels en zo kijken op hardrockplaten. Terwijl ik zelf nog singeltjes van de Dolly Dots luisterde of zo toen ik 8 was. Maar ik weet niet, daar heb ik al. Ik kan redelijk goed tekenen. En deed altijd al doodskopjes getekend eigenlijk. Ja, en daar heb ik nou wel echt miljoenen getekend onderhand van kindsbeen af aan. En ja, dus ondertussen kan ik toch wel een aardige rotte skull tekenen. Maar je bent nooit bij jezelf nagegaan van waarom heb ik nou dan zo'n interesse in schedels of in dood? Ik bedoel, ja, zeggen ontbloemen. Waarom? Ja, maar waarom moet ik het waarom weten? Ik bedoel, als iemand, omdat het misschien een afwijkende interesse is, maar ik heb ook zat op video met... Maar ook van echte dingen wel, van neerstortende vliegtuigen of zo. Of heel kijk je ook naar autocrashes, ja. Op het nieuws, al die beelden van mensen die met messen elkaar afhakken. Ja, toen net zag ik nog iets gigantisch lijps op de Belgische zender. Ja. Dat was een, ja, in Monrovia en zo daar, ja. Nou, hè, een dolle boel daar nou. En ja, ook een neger, die trok zijn kleren uit en rennen. Ja, van een meter of 2 afstand, ja, vlammen zijn kogel in zijn rugwervel. Ja, en knalt gewoon gigantisch tegen de grond aan. En dat vind ik toch wel lijp, omdat toch... direct te zien, weet je wel. Maar als ik dat van tevoren wist, dan had ik dat opgenomen. Oh ja. Maar niet om van... Kijk die negers bloeien. Nee, dat niet. Maar gewoon lijpe dingen gewoon. Echt. Ook al ben ik iets met principieel helemaal niet mee eens of zo. Dus je zou nooit beroepssoldaat kunnen worden? Nee, absoluut niet. Ik ben best een peace hond gewoon. Nou, zo te horen. Jawel, terwijl ik doe geen vlieg kwaad. Denk je ook wel eens nou over hoe jij er straks zelf als je dood bent? Of... Ja, daar denk ik best te vaak naar aan. Ja? Ja, ik denk daar altijd aan. Wat denk je dan? Aan welke liedjes er allemaal moeten gedraaid worden op mijn crematie. Maar je wil gecremeerd worden, dus nee, van jou zullen we geen schedel zien? Nee, ik wil niet rotten. Ja, dat vind ik niks. Ja, dat vind ik wel. Ik zou wel als... Ik heb ook gevraagd aan hem, stel voor dat ik gauw dood ben, als wij nog iets met elkaar hebben, dan heb ik zoiets van, ik wil dat mijn schedel in de huiskamer komt te staan, want ik wil niet onder de grond blijven liggen.
Maar dan vind je het dan toch te persoonlijk. Ja, dat is te lijp gewoon. Dat wil jij niet hebben. Jij wil haar schelen onder de kamer. Nee, dat gaat te ver. Dat zou ik ook niet van ons moeder willen of van wie dan ook. Nee. Ja, wel van wie dan ook, maar wel dan moet het weer een onbekende zijn. Het is wel enorm raar van, nou, dat was ze dan. Maar, ja. Maar heb je wel eens echt een lijk gezien? Of, nee? Jawel, ik heb ooit gezien dat er een opa, dat zijn hoofd eraf werd gereden op de Frederiklaan hier in Eindhoven. Jouw eigen opa? Nee. Een gewoon oude man die voor me fietste en die stak over. En dan kwam er zo'n mammoet-truc aan met zo'n haak, zo'n hijskraan erop. Hè? Ja. Nou, die reed over zijn hoofd. Gewoon, en ik had net voordat hij dood, ik had op zijn laatste seconde van zijn leven, had ik oogcontact met die kerel, zeg maar. En zijn kop was echt uit elkaar geknald gewoon. En ik en iemand anders die dat gezien hadden, die gingen iets zoeken om eroverheen te leggen. En later, toen zat gewoon het vlees, de hersens zaten nog tussen de groeven van mijn kistjes die ik toen aan had. En is daarna, zeg maar, die hobby van jou begonnen? Nee, dat is altijd. Maar het is geen hobby. Als het echt is, dan... Ja, want... Ik vind het zelf ook niet leuk, maar ja, ik stond wel, daar echt niet. Ik stond daar niet van. Nee, ik vond het ik vond het al heel erg. Gewoon zo'n oude kerel die gewoon de oorlog heeft overleefd en al. En nou zitten zijn herinneringen zitten tussen mijn groeven van mijn schoenen. Gewoon, en gewoon op een lullige donderdagmiddag wordt hij gewoon in één keer verrot gereden. En hij ligt daar nog een half uur enorm, ja, gewoon om. Ja, hoe zeg je dat? Gewoon, dat is gewoon, dus dan lig je van lul gewoon, weet je wel, als je dacht. Maar dat vond ik een lijp idee, weet je wel. Zijn hersens, zijn leven zitten, dat zaten onder mijn schoenen. Zo gek kan het lopen, hè? Ja, maar wel. Wat voor muziek moeten we draaien op je crematie? Zo, dat verschilt altijd. Welk nummer? Nou, iets van Regurgitate of iets van Dead Infection. Oké. Ik zal het onthouden. Ja. Oké. Okay. Hoi. Hey. Nou, mij hoor je nooit meer zeuren over poep aan mijn schoen. Tot volgende week. Dag.